Op het Rijnland College streden dinsdag de brugklassers tegen elkaar tijdens de jaarlijkse debatdag. De finale ging tussen BR1Q en BR1R en had een stelling die betrekking had op het middelbaar onderwijs. De finale stelling was leerlingen die gemiddeld een 8 staan of hoger moeten vrijstelling kunnen krijgen voor de lessen. De tijd die je dan met dat ene vak bezig bent, waar jij goed in bent, kun je beter steken in een vak waar jij nog meer een hoger punt kan komen te staan. Je gaat door de les en je mist heel veel stof. Je krijgt slechte punten en dat is niet zo dom. Nee, dit jaar hebben we gekozen voor ook VMBO-leerlingen mee te laten doen. We hebben aan de leerlingen gevraagd wie het leuk vindt om te debatteren. En zo hebben wij per klas een debatteam samengesteld. En deze teams die vertegenwoordigen dus de hele klas. Daardoor was het dus een uitgebreidere debatdag en uiteindelijk hebben we wel een finale debat gehad met alleen HAVO en VWO. En de uiteindelijke teams worden door een jury beoordeeld. Nou ja, het is niet zo dat we alleen maar kijken wie we het beste vonden, maar we zijn de hele tijd aan het schrijven. We letten op presentatie, argumentatie en ook op of iedereen van elk team aan de beurt is geweest en hoe de samenwerking onderling verloopt. Dus het debat terug viel iemand bijvoorbeeld stil en dan zie je meteen dat andere mensen al opstaan om hem bij te schieten. Nou, dat is samenwerking, daar geven we punten op. Maar ook als inderdaad iedereen aan het woord is. Presentatie letten we op of mensen handgebaar gebruiken. En of ze de jury aankijken, want het is heel belangrijk dat je de jury probeert te overtuigen en niet degene die tegenover je zit. Dus of je handgebaren gebruikt, maar ook of je verstaanbaar praat en of je echt zelf overtuigd bent van je argumenten. Bij argumentatie letten we vooral op of hoe sterk zijn je argumenten, weerleg je de argumenten van de anderen, maar ook luister je goed naar wat de anderen doen. Want het is niet alleen maar belangrijk dat je zelf je argumenten inbrengt, maar het is ook belangrijk dat je de argumenten van de tegenstanders neerhaalt, eigenlijk zou ik het zo maar zeggen. En daar letten we dus ook op, dus hoe goed je luistert. En als we dat allemaal bij elkaar hebben, dan komen we op een eindbesluit bij wie er dan uiteindelijk heeft gewonnen. En na een kort juryberaad volgde het verlossende woord. Maar uiteindelijk is de winnaar toch de voorstander. Ja! Gefeliciteerd met de eerste prijs. Hoe ervaren jullie dat? Nou, we zijn denk ik met z'n allen heel erg blij, ook omdat we het met z'n allen hebben gedaan. En ja, we zijn super blij om dit te winnen. Ja. Nou, hebben jullie de eerste prijs gewonnen. Betekent dat ook dat jullie daar voor de toekomst iets aan hebben of iets mee gaan doen? Nou, ik vind het heel leuk om uiteindelijk in de debatgroep te zitten hier op de middelbare school. En misschien dat ik later wel iets ga doen in mijn baan, maar dat weet ik nog niet. Lois kijkt terug op een geslaagde dag. Ja, ik ben wel trots op het team, zeg maar, dat er toch wel even voor heeft gezorgd dat deze dag tot zo'n mooi einde is gekomen. De leerlingen van BR1Q mogen zich nu de beste debatterende brugklas van 2017-2018 noemen. Op de universiteit kun je ook lessen laten vervallen als je er heel goed in bent. Waarom zou dat dan hier op de middelbare school niet kunnen? Als je kinderen in de klas laat zitten terwijl ze al ongeveer een 9 of zo staan, dan gaan ze vervelend doen en dat wil je